Okay, dames en heren, let's see. Whew, there is zoveel criminals that come up in my lezen dat ik word zo moe van. God. Oké, dus een groot ontplofte moment voor een Scorpion vrouw. Mensen now recognize that a Scorpion vrouw is a false person. A Scorpion person created a huge criminal offense. A Scorpion vrouw probeert geld aan iemand te geven door iemand anders naam te verbruiken. Mensen is nou van op de hoogte dat iemand is niet in een land and a Scorpion vrouw creates some sort of a fraud. Okay, dus mensen is nou van op de hoogte and recognize that a Scorpion vrouw create a fraud. A N voor a vrouw. Oké, ik ken een maagvrouw en een Scorpion vrouw. Maar de eind voor een vrouw. Een vrouw heeft a fraud career. Oké. Jezus. Zoveel criminal. Een eind is hier voor een Leo en een Ram en een Leo. Mensen is nou van op de hoogte wat de Ram en een Leo heeft gedaan. Jullie krijgen een groot succes over een family. Oké. Iemand wordt dood in deze week. Iemand gaat dood in deze week. Oké. Als een vriend, een family of je hoort dat iemand wordt dood. Mensen nou recognize de leugen en deceptiveness van een ramly of boodschappen person. Iets mee te maken met de auto. This is about to landen. Ramly of boodschappen person. Verdriet voor deze person en de auto. Mensen recognize dat deze person heeft een auto op iemand anders naam. Mensen is nou van op de hoogte en achtergekomen wat een ram of Leo in de buitenlanders, een ramly of een buitenlander person, wat deze person heeft gedaan. Oké. Deze person is een fraudeur. Oké, dus deze person is een false person. Moeilijkheid voor een ramly of buitenlander person. Mensen is nou achtergekomen, this is een buitenlander person. Dus mensen nou recognize dat een waterman werkt samen met een stier om iets te krijgen. Het is zoals als deze waterman gaat ergens en laat een Scorpion geld sturen in iemands naam om iemand een nieuw start te geven. Mensen is nou van op de hoogte wat deze waterman heeft gedaan. Ja, een waterman wil iemand een nieuwe start geven en probeert iemand anders informatie te verbruiken. Oké. De waarheid over heel veel geld en wat de weeskal heeft gedaan is nou boven water gekomen. Mensen recognize dat de weeskal heeft jullie opgelikt heel veel geld. Het touwmoment is hier voor Scorpion en de ramly of boodschappenman. Mensen recognize wat de Scorpion en de ramly of boodschappenman heeft gedaan. Touwmoment voor deze persoon. Sommige van jullie komen achter dat iemand is een player. Iemand heeft multiple mensen. En je wil geen connectie met deze persoon doen. Mensen will recognize dat een ramly of boodschappenman is mentally disturbed. Oké. Dus heel veel mensen komen achter dat de ramly of boodschappenman is mentally disturbed. Some sort of a bescherming komt voor jullie Steenbok vrouw. Oké. En je familielid. Some sort of a bescherming komt voor jullie. Mensen nou recognize wat een young Scorpion heeft gedaan. Een young Scorpion moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Dus, aarde mensen, word on your P's and Q in deze week. Iemand wordt dood. Oké, een eind voor een ram, een eind voor een Leo. Mensen recognize wat een ram en een Leo heeft gedaan. Een eind komt op voor een ram en een Leo. Moeilijkheid voor een boodschap person aan de land. Een boodschap person wordt kapot voor some sort of a chaos wat hij of zij heeft gecreëerd. Sommige van jullie krijgen geld terug. Ik zie deze week jullie maag is een beetje in jezelf. Mensen recognize wat de familie heeft gedaan. Mensen recognize dat een waterman samen met de weeskal gecreëerd some sort of a chaos. Een weeskal heb je in je rug gestoken.
Maar deze person wordt gepakt. Een corporation institution behind een situatie waar iemand probeert wat geld om te krijgen. Deze geld was geblokkeerd. Oké, Scorpion probeert geld aan iemand te geven en de geld was geblokkeerd. Mensen nou recognize dat de Ramley of boodschappenman is niet goed bezig. Deze person is mentally off. Deze person is echt mentally off. Een Ramley man en zijn vrouw is mentally off. Dus some sort of a bescherming komt op voor jullie stiermakers, Steenbok vrouw, oké? Some sort of a liefde. Ik zie dat een tweeling family gaat some sort of a liefde aan jullie even steunen. Oké, dus het is een tweeling family gaat nou recognize wat een crave heeft gedaan, omdat jullie wordt succesvol overkomen crave, want een tweeling family gaat nou achterkomen wat een crave heeft gedaan. Ja, boosheid. Een weeskal is echt boos. Een weeskal probeer je in je rug te steuken, maar hij is gevallen in hetzelfde mes wat hij heeft gecreëerd. Oké, dus moeilijkheid voor boodschappen en een weeskal. Een boodschappen en een weeskal is nou echt boos op jullie vrouw. En jullie vrouw is zoiets als, zoek mezelf uit. Especially jullie stiervrouw is zoiets als, zoek mezelf uit. Ja, jullie moeten het wel weten. Ik ga niet door met jullie criminal activity. Dus mensen gaan nou echt recognize dat een ramman en zijn vrouw is echt niet goed bezig. En mensen gaan een stop hier zetten. Dus op vrijdag een ramman en zijn vrouw kunnen worden opgepakt voor een grote, smerige, criminal oplichterij. Oké? Ik zie, joh, hey, luister nou aan de mensen, daar is een weeskal, een boodschatter en een Leo. Dat is zo boos op jou. En jij bent zoiets als, hey, jullie komen mij opzoeken. Ik ga jullie niet komen opzoeken. Dus zoek me uit, dames en heren. Oké? Dus heel veel van jullie is zoiets als, hey, ik heb niks tegen jullie gedaan. Jullie komen tegen mij op. Dus ja, figure it out. Heel veel van jullie gaat recognize dat iemand dat je bent connect met, het is een player. Oké? Deze man heeft verschillende mensen wat hij in bed gedoken in. Je wil niks mee te maken met deze persoon. Het is gewoon de persoon karakteristiek. En jij bent zoiets als, hey, hou me hier buiten. Ik ben niet die type. Oké. Dus ik zie dat jullie, jullie schaam je dood voor deze persoon. Oké. En omdat deze persoon denkt dat niemand weet wat hij of zij doen. Oké, en je weet meer daarvan. Als je bent zoiets als, zie je, je houdt je pentacles in je hand en je bent zoiets als, hey, doe je dingen. Ja, ik hoef niks te weten. Ja, ik heb niks om te zeggen. Doe je dingen, maar blijf op mijn buurt, weet je. Jij bent zoiets als, ja, zulke mensen wil ik niet in mijn leven. Dus blijf op mijn buurt. Dus de eind voor een rechtszaak. Een Ramley op boodschap en Leo. Een rechtszaak wordt beëindigd. Is zoiets als deze persoon uit some sort of a rechtszaak aangespannen. De mensen recognize nee. Het is niet waar. Jullie zijn gewoon little criminals. Dus ja, dat is zo beëindigd. Ik zie dat een Pisces, visgrave of Scorpion gaat jullie vrouwen helpen en gaat jullie vrouwen troosten, oké? Some sort of a geheim wat een boodschatter, een Leo en een weeskal have gecreëerd, de waarheid komt uit. Je wordt succesvol over een groep van mensen. Een groep van mensen heeft gecollaboreerd en work tegen jullie als vrouwen. En mensen nou recognize wat de Ramley of boodschappenman heeft gedaan.
Je hebt goed succes. Heel veel van jullie, je baas wordt gepakt voor het daden wat hij heeft gedaan. En probeer ik de andere partij om te vegen. Zoals is jullie is lang weg van het bedrijf en deze man blijven achter jou lopen. Dus een tweeling family gaat jullie troosten en steunen, omdat de tweeling family is nou achtergekomen wat een Leo heeft gedaan, oké? Heel veel van jullie maakmensen nemen het in rust in deze week. Heel veel van jullie maakmensen is zo, het says, ik heb ruimte nodig voor mezelf. Dus je gaat naar je werk, je gaat naar huis, ook als je hebt kinderen, je bent gewoon rustig in jezelf, oké? Je neemt het heel rustig in deze week. Je bent aan het uitzoeken over iets. Oké. Een family, een tweeling family. Een eind voor een tweeling family. En mensen gaan nou recognize dat een groep van mensen aan het collaboreren en proberen like jullie Steenbok tegen te werken. Maar een corporation institution is nou van op de hoogte en recognize de leugens van een weeskaalperson en wat de weeskaalperson heeft gedaan. Oké. Ja. Maar ik moet eerlijk zeggen tegen jullie, wees voorzichtig omdat, ja, een weeskaal, een Leo en een boodschatter is echt boos. Echt boos op jou. En jij bent zoiets als, hey, jullie hebben niks, ja, jullie zoeken me uit, oké? Zoek me uit, omdat hier heb ik geen zin in. Dus heel veel van jullie, de energie van de zon, het wordt een positieve week, omdat jullie zelf gewoon wegstoppen van een groep van mensen. Je wil geen contact met de mensen, je wil gewoon je leven in stilte leiden. En je loopt weg van mensen, dat is oneerlijk en niet oprecht. Je gaat gewoon weglopen van deze mensen en denk, hey, kom niet in mijn buurt, omdat ik heb geen zin voor jullie spelletjes. Namaste.